Dit is een noodwaarschuwing. Deze noodwaarschuwing is verzonden op verzoek van de Nederlandse regering en een geheime veiligheidsorganisatie in verband met een anomalie in de regio Amsterdam. De veiligheidsorganisatie heeft een algemene noodwaarschuwing voor uw veiligheid. De Nederlandse regering kan u niet verder helpen wat betreft de bescherming tegen deze anomalie. Na de toon volgt het bericht. Ga niet naar buiten. Ga niet naar buiten. Direct gevaar in uw omgeving. Als u deze uitzending kunt ontvangen, is er een anomalie in uw omgeving. Een anomalie is een persoon, object of fenomeen, dat de wetten van de fysica overtreedt. De anomalie in kwestie manifesteert zich als kinderen tussen de leeftijd van 3 en 5, die lijken te bedelen. Iedere persoon met aankommelingen jonger dan 21 jaar die in de buurt komt van dit kind, zal gedwongen zijn om het mee naar huis te nemen en er excessief voor te zorgen, zonder zichzelf en hun eigen aankommelingen te negen. Dit is bekend als een veroorzaak van ondervoeding of de dood. Voor uw veiligheid, als u kinderen hebt die jonger zijn dan 21, ga dan niet naar buiten. Als u zelf jonger zijn dan 21, zorg er dan voor dat uw ouders niet naar buiten kunnen, want dit brengt zowel hen als u in gevaar. Het is verboden om naar buiten te gaan voor iedereen met kinderen die jonger zijn dan 21. Als u een kind tegenkomt dat bedeelt, meld dan dat dan onmiddellijk bij de autoriteiten. Let op orden die waarschuwen voor overmatige anomale activiteiten. Ze zijn geplaatst voor uw veiligheid en die van uw gezin. Deze borden worden zwaar bewaakt. De organisatie die deze waarschuwing maakt, zal de controle over deze situatie zo snel mogelijk overnemen. Ga tot die tijd niet naar buiten als u kinderen hebt die jonger zijn dan 21. An anomaly has been detected spreading across the Netherlands. This anomaly manifests as children between ages 3 and 5 in ragged clothing and moderate to severe stages of malnutrition. Anomalous effects cause anyone with offspring below the age of 21 to take the child home and care for it excessively. Such an event leads to them first neglecting their own offspring, and then themselves. Mobile Task Force Omega 45 and Epsilon 6 to start capture of any such manifestations immediately in cooperation with the Global Occult Coalition. The project shall be made public under the name Absilence, though the names of neither the SCP Foundation nor the Global Occult Coalition shall be mentioned to protect their secrecy. All mobile task forces must be ready for mobilization in order to protect the general public. Dit is een noodwaarschuwing. Deze noodwaarschuwing is verzonden op verzoek van de Nederlandse regering en een geheime veiligheidsorganisatie in verband met de verspreiding van een anomalie door Nederland. Hierbij wordt de operatie Absolence gestart om het publiek te beschermen tegen deze anomalie. Hierover volgt van hen een speciaal bericht. Ga niet naar buiten. Ga niet naar buiten. Direct gevaar in uw omgeving. Er verspreidt zich momenteel een anomalie door Nederland. Een anomalie is een persoon, object of fenomeen dat de wetten van de fysica overtreedt. De anomalie in kwestie manifesteert zich als kinderen tussen de leeftijd van 3 en 5, die lijken te bedelen. Iedere persoon met aankommelingen jonger dan 21 jaar die in de buurt van dit kind komt, zal gedwongen worden het mee naar huis te nemen en er overmatig voor te zorgen, zonder voor zichzelf en zijn eigen aankommelingen te zorgen. Dit is een bekende oorzaak van ondervoeding of de dood. Om het publiek te beschermen tegen deze anomalie,
is er een samenwerking gestart tussen 2 organisaties die anomale activiteiten onderzoeken en het publiek ertegen beschermen. Deze samenwerking is gestart met operatie Absolence. Deze operatie heeft als doel de anomalie terug te brengen tot een veilig niveau en het publiek te informeren over de gevaren hiervan. De speciale troepen voor operatie Absolence zijn nu bevoegd om geweld te gebruiken tegen kinderen die in feite manifestaties zijn van de anomalie, personen die in de buurt van deze kinderen komen, personen die geweld gebruiken of van plan zijn geweld te gebruiken tegen de speciale troepen. Het is het veiligst om op dit moment niet naar buiten te gaan, tenzij het absoluut noodzakelijk is. De effecten van de anomalie op personen die geen kinderen hebben onder de 21 jaar zijn op dit moment onbekend. Het is verboden om naar buiten te gaan voor iedereen met kinderen onder de 21 jaar. Om de verdere verspreiding van anomale activiteiten te voorkomen, zijn alle landsgrenzen gesloten. Een paspoort en uitreisvisum zijn vereist om deze grenzen over te steken. Daarnaast zijn de steden Amsterdam, Rotterdam en Den Haag volledig gesloten. Het is onmogelijk om deze steden te verlaten zonder speciale toestemming van de gemeenten. Als u een kind ziet dat bedelt, meld dit dan onmiddellijk bij de autoriteiten. Operatie Absolence zal worden voltooid wanneer de anomalie is geëlimineerd of de invloed ervan verzwakt. Ga tot die tijd absoluut niet naar buiten als u kinderen heeft die jonger zijn dan 21 jaar. This is the BBC. Please stand by for an emergency message. This is the BBC. Please stand by for an emergency message. This is the BBC. Please stand by for an emergency message. This is the BBC. Please stand by for an emergency message. This is not our test. Anomalous effects have been found across the United Kingdom. These anomalous effects are known to manifest as or in children between the ages of 3 and 5 with ragged clothing and in state of malnutrition. These children use unknown means to force anyone with children under the age of 21 to take them in and ignore their own well-being and that of their own offspring to care for the child. This is known to cause malnutrition or death. The anomaly is currently being researched and isolated by a secret group working under Operation Excellence. Please do not go outside unless this is absolutely necessary. If you do go outside, do not interfere with the operation and try to avoid any places where one is isolated from other people, as this is known to increase influences from the anomaly. It is forbidden to go outside for anyone with children under the age of 21. If you see any child who appears to beg, do not come close, no matter how strong your temptations may be. Call 999 immediately to initiate investigation and walk away from the scene. Do not interfere with any such investigations or attempt to resist any efforts made by the Excellence agents, as they may not only use lethal force, but this can also jeopardize further isolation efforts. BE-alert. Voor uw veiligheid. BE-alert. Pour votre sécurité. Un message en français suivant. Dit is een waarschuwing vanuit de civiele bescherming. In België is een anomalie gedetecteerd door internationale veiligheidsorganisaties. Deze anomalie genereert entiteiten die zich voordoen als bedelende kinderen tussen 3 en 5 jaar oud, welke ouders van kinderen onder 21 jaar naar zich toetrekken op een onbekende en onherkenbare wijze. De ouder zal het kind hierna onderdeel maken van de eigen familie. Dit heeft als gevolg dat de ouders zichzelf en de eigen kinderen verwaarlozen om voor het nieuwe kind te zorgen. Het is dan ook vanaf nu verboden voor ouders van kinderen onder de 21 jaar. Het is dan ook vanaf nu verboden voor ouders van kinderen onder de 21 jaar om naar buiten te gaan.
In verband met mogelijke onbekende effecten wordt op dit moment iedereen geadviseerd om zo min mogelijk naar buiten te gaan. Wie dat wel doet moet ook opletten op de strijdkrachten die zijn ingesteld tegen de anomalie. Deze werken onder de operatie Absolence. Onder deze naam werkende strijdkrachten hebben als doel om het publiek te beveiligen tegen deze anomalie en de verspreiding van de anomalie zoveel mogelijk te stoppen. Hierbij kunnen in noodgevallen dodelijke middelen ingezet worden. Indien dit in uw buurt gebeurt, zal een waarschuwingsbericht worden gestuurd. Ontvangt u dit bericht en bent u buiten, betreed dan het dichtstbijzijnde gebouw. Bent u er binnen, blijf dan binnen en sluit alle ramen en deuren. De gebruikte middelen zijn in de eerste instantie gevaarlijk voor de anomale kinderen, maar kunnen ook schade veroorzaken bij niet-anomale mensen. Als u ondanks alle maatregelen een kind tegenkomt dat lijkt te bedelen, bel dan onmiddellijk de politie via alarmnummer 100. De strijdkrachten zullen dan zo snel mogelijk een onderzoek starten en voorkomen dat anderen in de buurt van dit kind kunnen komen. Hoe sterk de verleiding ook is, het is ten zeerste onverstandig om in de buurt van bedelende kinderen te komen, daar de strijdkrachten gericht dodelijk geweld mogen gebruiken tegen personen die mogelijk onder invloed komen van de anomalie. Hiermee wordt eventuele verspreiding van de anomalie zoveel mogelijk gestopt. Meer informatie over deze situatie kan worden opgevraagd op BE Alert BE. Ceci est un avertissement de la protection civile. Une anomalie a été détectée en Belgique par les organisations internationales de sécurité. Cette anomalie génère des entités qui se font passer pour des enfants mendiants âgés de 3 à 5 ans qui attirent les parents d'enfants de moins de 21 ans de manière inconnue et méconnaissable. Le parent fera alors de l'enfant un membre de sa propre famille. Cela conduit les parents à se négliger eux-mêmes et à négliger leurs propres enfants pour pouvoir prendre soin du nouvel enfant. Désormais, il est interdit aux parents d'enfants de moins de 21 ans de sortir à l'extérieur. En raison d'éventuels effets inconnus, il est actuellement conseillé à chacun de sortir le moins possible. Ceux qui le font doivent également prêter attention aux forces déployées contre l'anomalie. Ceux-ci opèrent sous l'opération ABSOLENCE. Les forces armées opérant sous ce nom ont pour objectif de protéger le public de cette anomalie et d'arrêter autant que possible sa propagation. En cas d'urgence, des moyens mortels peuvent être utilisés. Si cela se produit dans votre région, un message d'avertissement sera envoyé. Si vous recevez ce message et que vous êtes à l'extérieur, veuillez entrer dans le bâtiment le plus proche. Si vous êtes à l'intérieur, restez à l'intérieur et fermez toutes les fenêtres et les portes. Les moyens utilisés sont principalement dangereux pour les enfants anormaux, mais peuvent également nuire aux personnes non anormales. Si malgré toutes les mesures vous tombez sur un enfant qui semble mendier, appelez immédiatement la police au numéro d'urgence 100. Les forces armées ouvriront alors une enquête le plus rapidement possible et empêcheront d'autres personnes de s'approcher de cet enfant. Quelle que soit la tentation, il est hautement imprudent de s'approcher des enfants mendiants, car les forces armées sont autorisées à utiliser une force létale ciblée contre toute personne susceptible de se trouver sous l'influence de l'anomalie. Cela permettra d'arrêter autant que possible toute propagation possible de l'anomalie. Plus d'informations sur cette situation peuvent être demandées sur bi-alerte.be. All clear for Operation Absolence has been issued. The operation is to be abandoned to the largest extent possible due to the associated anomaly declining in activity. However, some units must be kept in the operation to monitor for new instances and research the effects of the anomaly. The conflicts of interest with the Global Occult Coalition are to be resolved peacefully. Mobile Task Force Omega 45 and Epsilon 6 are now released from Operation Absolence, however may still be deployed for this operation in the event of a future outbreak. I hope you've enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and share this video with all your friends, and perhaps consider subscribing to my channel. Thank you, and I'll see you next time.